Daar is het reuzenrad van Albert Dokker Liverpool. Hij staat nou stil. Isabel die zegt als het regent dan draait hij niet. Nou, als dat zo is dan hoeven we er eigenlijk niet te gaan kijken want het regent nu. Ik denk dat hij draait als er mensen zijn en dat het daar gewoon wacht op is. En Isabel zegt nee hij draait alleen als het droog is. Nou we zullen het zo van dichtbij gaan bekijken. Een spannende kwestie tussen ons. Het is zover. Isabel dacht dat het reuzenrad niet zou draaien, maar hij draait toch wel. Het is alleen niet heel erg druk. Ik ben toch een beetje gespannen. Er zit hier gelukkig een knop voor als je het toch te eng vindt. Dan kun je meteen weer naar beneden. Dus dat is op zich wel prettig. Hij wiebelt er wel een beetje, maar ik weet ook van als ik het niet zie zitten, dan kan ik naar de grond gaan kijken en rustig zo vasthouden. Op zich kan er niks gebeuren. Dat moet ik bedenken en dan is het vast een leuke trip. Heb jij er ook zin in, Isabel? Ja hoor. Nou, dan gaan we zo. We zitten erin, hij draait, we gaan omhoog. Ik vind het dan wel een klein beetje eng, maar als hij gewoon zo blijft draaien, dan vind ik het denk ik niet zo heel eng. Gewoon goed naar buiten kijken. En dan kun je dus zien dat we al behoorlijk hoog zijn. Daar zijn de grote wolkentrappers van Liverpool. Daar is het centrum van Liverpool, we draaien nog steeds geloof ik. Dus ik vind het nog steeds niet heel erg eng. We schommelen wel een beetje. En hij maakt ook wel een beetje geluid dat ik denk van oei, oei. We gaan nou verder omhoog, maar hij blijft gewoon draaien en dan komt het verder allemaal goed. Hoog is hij wel, hè? Ja. Vind je het mooi? Ja. Oké dan. We zijn nu op het hoogste punt. Ja, we zijn nu op het hoogste punt. Het valt echt wel heel erg mee. Ja, het valt allemaal erg mee. Dan gaat hij blijven draaien alsjeblieft. Maar hij stopt al. Voor het uitzicht natuurlijk. 1, 2, nou daar is de rivier, de Mercy. En daar ligt Albert Dock. En hier ligt verder dan de stad. En daar is Isabel. Hi. En als ik Isabel kijk, dan ben ik niet bij. Ik ga er heel even uit. Uitzicht aan de andere kant. Waarbij je ook de haven goed kan zien. Daar is slecht weer, waardoor je ook regen op je ding hebt staan. Dat is misschien een klein beetje jammer. Maar ja. We zitten hier achter waar je zit de Echo Ruina. Dat is een, de Heineken Music Hall van Liverpool, zeg maar. Hoewel ik geloof dat Heineken Music Hall een andere naam heeft tegenwoordig. Dat weet ik niet zeker. Zie je wel, volgens mij. En daar beneden, daar ligt de ingang van het Beatle Museum. Dat weet ik nog van mijn vorige tripje hierheen. En ja, het Beatle Museum is toch iets waarvan ik zeg van, ja, aan de ene kant moet je er misschien geweest zijn. Maar aan de andere kant kun je het ook heel goed overslaan hoor. Want je betaalt behoorlijk wat entree en wat stelt er nou allemaal al voor, denk ik dan. Gaan we weer naar beneden. We zijn, het zal het zijn geweest, we zijn nu nog 4-5 boven geweest. Maar dat naar beneden gaan, dat vind ik helemaal niet erg als ik eerlijk ben. We zijn nou uit die windzone ook hoor, nou dat lawaai niet meer zo. Dat vind ik toch wel een heel stukje fijner. Yeah, yeah. Het reuzenrad van Liverpool. Ik zeg, dit is de vloggende papa. Toedeledokie, tot de volgende keer.